aan. Sweet. Doe maar. Kijk, iets van... Ja. Oké, we hebben een stukje regen, dus ik moet heel even wachten tot het weer droog is. Maar de schommel is al een heel eind klaar. Het punt zit al vast. Hij moet alleen nog afgemaakt worden. Toen ik begon te regenen, maar het is bijna een schommel. Hallo. Ja. Je moet zo meteen aan deze kant komen tillen, denk ik. Wat we natuurlijk kunnen doen, is we tillen hem op en strepen een stukje en dan weer neerleggen.